belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers. Een video die gisteren op Facebook is geplaatst, heeft veel commotie opgeleverd op Curaçao. Het gaat om een Curaçaoenaar die in de video oproept om agenten dood te schieten. De man woont in Nederland en praat in de video denigrerend over agenten en vraagt alle gangsters op Curaçao om te schieten op de politie. Als gevolg daarvan heeft de politie op Curaçao verzocht om de man te arresteren. De opbrengst van de omzetbelasting zijn in de maand december nog niet eerder zo hoog geweest als in december 2021. Het gaat om een bedrag van meer dan 45 miljoen gulden. Dat meldt het kabinet van de minister van Financiën. In 2020 ging het nog om een bedrag van 33 miljoen, maar ook in de periode voor COVID, in december 2019, werd een veel lager bedrag opgehaald, namelijk 36 miljoen aan OB. Volgens het kabinet van de minister van Financiën heeft dit onder meer te maken met de verschillende compliance-initiatieven die de Inspectie der Belastingen, de ontvanger en de Stichting Belasting Accountantsbureau hebben uitgevoerd. Na Colectra, nós toma tempo para servir ora com mais de comunico. Llama-nos centro de cliente na telefone 0800-035 de jaluna para jabierne voor die setor de mente te com setor de noite para turno serviço nan of patrãozita. Se você tracita para já sabra, também por hora. Por escolher para trabalhar, riba aqualectra.com e aproveitar a mesura, põe o documento na cerca para visita cerca nós, vai mais fácil. Sim, a Colectra su centro de cliente wordt klaar para servir na momento que você comini abo. Het aantal werknemers dat de minister mag inhuren tijdens zijn regeerperiode is verhoogd van 5 naar 7. De extra meldt dat de Curaçaose ministerraad hier onlangs een beslissing over heeft genomen. De beslissing wekt nogal wat bevreemding op Curaçao, omdat juist er veel problemen zijn met de overheidsfinanciën. En dit gaat de overheid meer geld kosten. Er is de afgelopen periode veel discussie over fever op Curaçao. De politie heeft aangegeven streng op te zullen treden tegen mensen die zich daaraan schuldig maken. En ook kunnen voertuigen in beslag worden genomen. Maar er bestaat ook fieveren als sport. En daarvoor wil een vaste commissie van het parlement binnenkort vergaderen. Gilbert Doran van de partij MFK heeft hiervoor een voorstel ingediend. Volgens de cijfers van de overheid zijn er gisteren meer dan 800 mensen uit de isolatie gekomen. En daarmee is het aantal actieve besmettingen op Curaçao gedaald naar 11.500. Er liggen momenteel 54 mensen in het ziekenhuis, waarvan 13 op de intensive care. Het totale aantal mensen dat is overleden sinds het begin van de pandemie in maart 2020 is gestegen naar 207. Bewoners van de Calle Merida in de wijk Sint-Jacob hoorden gisteravond een kogelregen in hun straat. Het gebeurde rond 3 uur 's ochtends.
De politie heeft aangegeven dat er een reeks hulzen is gevonden en dat er naar alle waarschijnlijkheid is geschoten met een automatisch geweer. Er werd gericht geschoten op een huis in de straat, maar niemand raakte gewond. De politie heeft al eerder aangegeven deze maand dat er veel verkeerscontroles zullen worden gehouden. Gisteren was het raak op de Krakasbaaiweg. Veel automobilisten moesten aan de kant gaan staan en wat opviel was dat heel veel mensen getint glas van de ruiten moesten halen door de politie. Verder zijn mensen beboet omdat ze niet de juiste papieren hadden of geen geldig rijbewijs. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Extra Journaal, vers van de pers.